onderhoud zelf 8 punten. Oké, Michiel, 8 punten. Goeie score. Mag je de pauze bellen? Hoe spijtig het ook is dat ik jou naar huis moet sturen met een CD voor Ronnie Raasdal. Dat is jouw troostprijs. Je krijgt daarbij nog van mij een heel triest vlaggetje, een paar bierviltjes waar mijn kop op staat en een sticker. Maar ik zou je wel willen vragen om te blijven staan, omdat nu de hoofdprijs wordt aangeboden aan niemand minder dan Mark. Mark, de enige echte one size Ronnie Raasdal. Hier